Goedemiddag. Goedemiddag, mannen. Goedemiddag. Goedemiddag. Nou, welkom. Wij gaan het vandaag hebben over vitaliteit en over leefstijl. Nou, wij zijn in eerste instantie natuurlijk een fitnessstudio. Om meteen met de deur in huis te vallen. We zijn begonnen met het 12-weken programma, wat dus overkoepelend is. En wij doen meer dan alleen een ouderwetse sportschool in eerste instantie. Ja. Timo, je hebt natuurlijk al bij een andere sportschool gewerkt. En je hebt natuurlijk ook al ervaring bij andere sportplekken. Ook stage gelopen bij andere sportscholen, als ik me niet vergis. Plekken. En natuurlijk bij de brandweer fitness jezelf natuurlijk ook. Dus je bent altijd al wel op verschillende plekken bezig. Vanuit het oude traditionele fitness werd er natuurlijk wel aandacht aan eten, drinken en vitaliteit, arbeid, rustverhouding en ga zo maar door besteed. Maar in eerste instantie is het gewoon sporten, fitnessen. Kun je een klein beetje uitleggen hoe dat, je hoeft verder geen namen te noemen of reclame of wat dan ook, maar gewoon meer hoe dat is ervaren of hoe je dat hebt ervaren, zeg maar. Dus echt letterlijk het sporten in de sportschool. Ja, dat is natuurlijk op elke plek sowieso anders. Ook de sfeer van elke andere sportschool is wel anders. En of een sportplek. Maar het verschil tussen hier en een andere sportschool waar ik heb gewerkt, is zodanig groot dat je niet met elkaar kunt gaan vergelijken. Dit is heel doelgericht en persoonlijk. En die andere sportschool was juist massa als kassa. En daar heb je dus helemaal niet meer het doelgericht en het persoonlijke en het hele vitaliteitsidee erbij. Het is gewoon, je komt sporten en je kunt weer gaan. Op andere sportplekken ook nog niet zodanig dat het met elkaar overkoepelt zoals hier. Dus wat je hier bij Bodykicks krijgt, zeg maar, dat kun je niet vergelijken met andere sportplekken waar ik ben geweest. Ja, Stan, waar denk jij dat de meeste mensen die niks met fitness hebben, denken van een sportschool, misschien ook wel van Bodykicks, want we hebben natuurlijk ook een gedeelte sportschool. Wat voor een beeld hebben mensen van de fitness? Of hadden mensen en begint dat misschien te veranderen? Ja, ik denk dat het inderdaad wel een beetje begint te veranderen. Maar wat de mensen natuurlijk voor beeld hadden, is dat er allemaal van die opgepompte kerels liepen aan de grote gewichten te trekken. En dat heel veel mensen die voelden zich dan een beetje ongemakkelijk om daar zich in te gaan mengen. Maar dat beeld is natuurlijk, daar klopt natuurlijk helemaal niks van. Helemaal hier niet. Je zal ongetwijfeld hier en daar nog best wel sportscholen hebben waar inderdaad alleen nog maar hele grote opgepompte mannen, ook vrouwen, rondlopen die alleen maar aan het eisen zitten. Maar goed, zoals inderdaad hier is dat heel anders. En bij de andere sportschool waar ik gewerkt heb en stage gelopen heb, was dat ook anders. En bij de fysiotherapiepraktijk was dat helemaal anders. Maar omdat het een fysiopraktijk is. Ja, en daar hadden we ook wel ook gewoon vrije leden die ook gewoon kwamen trainen. Maar dat waren meestal de leden die bleven hangen vanuit het fysiotherapietraject om gewoon nog te blijven trainen. Ja. Maar het is niet een verkeerd of vertekend beeld indirect als je zegt sportschool, grote gasten die een ijs trekken. Mm-hmm. Dat is eigenlijk wel waardoor het is begonnen natuurlijk. Ja. Ja, dat is ook zo. Maar het is een niet verkeerd beeld. Nee, zeker niet. Maar het is, als mensen dat zeggen, dan klopt dat wel. Ja, nog steeds? Vind ik wel. Ja. Het cultuurtje, de sfeer, alles wat er omheen komt kijken. Als je het op Instagram of op social media bekijkt, grote gasten, grote spierballen, dat bedoel jij een beetje. Maar dat is ook wel, daar staat fitness ook wel eigenlijk voor natuurlijk. Ja, staat fitness daarvoor, vind jij ook Stan? Nee, vind ik niet. Ik vind dat fitness staat voor fit zijn. En dat kan op heel veel manieren. Je hoeft daarvoor niet 2x2 te zijn. Je kunt ook fit zijn en niet hele dikke spierballen hebben. Ja. Kijk naar een marathonloper of iemand die veel lange duurafstanden doet. Die zal ongetwijfeld in de fitness best wat doen om ook wat fit te blijven. Ja. Maar dat is niet zijn einddoel. Nee. Maar kun je Timo begrijpen? Ja, zeker. Absoluut. Tuurlijk, de fitness is natuurlijk begonnen door de mooie Arnold Schwarzenegger. Waarin hij het mooie esthetische beeld liet zien van een Adonis met Tarzan borstspieren. En dat ziet er mooi uit. Eerlijk is eerlijk. Maar dat is natuurlijk niet meer zo als iedereen nu in de sportschool rondloopt. Ja, en is ook smaak. Sommige mensen schrikt het juist af natuurlijk. Ja. Die vinden het helemaal niet mooi bijvoorbeeld.
Ja, kijk, vanuit de oude sportschool insteek. Ik was volgens mij 16 toen ik voor het eerst in de sportschool stond. En ja, ik had voorheen nog nooit iets in de sportschool gedaan. Maar je ziet, of op televisie, of op de reclame, of wat dan ook. Toen had je natuurlijk nog niet zoveel internet, want ik ben heel oud natuurlijk. Maar dan had je wel het beeld, oké, dat is voor bankdrukken. Dan moet ik die stang omhoog duwen. Dat is voor de benen, want dan kan ik mijn benen uitstrekken en zo'n apparaat. Dat was dan de leg press, dat wist ik toen natuurlijk nog helemaal niet. Dus ja, op een of andere reden heb je wel een bepaald beeld er al van. En dan vervolgens ga je aan de slag. Nou, voor mij was het wel pompen en sterker worden, maar wel in het verlengde van het wedstrijdzwemmen. Ik deed destijds wedstrijdzwemmen en ook wel serieus. Ik deed ook de sportopleiding, sport en bewegen. Het was toen nog CEO's wat jullie dan uiteindelijk als sport en bewegen hebben gedaan. En ik was gewoon heel veel met sport bezig en ik vond het ook mooi eruit zien. Grote schouders van het wedstrijdzwemmen natuurlijk, grote borstspieren, gespierde armen. Dat is toch mooi. En ik vond het wel heel tof inderdaad. Maar het schrikt ook mensen af. En er waren ook een aantal die daar zeiden, komt ook weer aan met zijn hempje. Weet je wel, had ik weer mijn hempje aan. Het schrikt ook best wel veel mensen af. Mijn vader, die sport in de sportschool waar ik destijds ook nog sportte. En waar onze collega Tijmen ook werkt. Hmm. En nu zijn ze dicht. Maar die is dan nog wel steeds lid. Ja. En mijn vader is alles behalve een bodybuilder of wat dan ook. En toch mengt hij zich zeg maar wel in zo'n sportschool. Wat maakt het voor mensen dat zij toch de stap maken naar een sportschool, Timo? Wat denk jij? Want misschien willen mensen het niet, maar doen ze het toch? Dat is wel moeilijk, maar ik denk dat mensen misschien voor zelfvertrouwen eens naar de sportschool gaan. Omdat ze juist wat misschien zelfverzekerd in vel willen zitten. Misschien toch iets breder uit willen zien. Dat misschien een stukje zelfvertrouwen dat kan zijn. Zelfvertrouwen? Heb je nog een andere idee? Ja, het is natuurlijk, in principe is fitness best makkelijk om mee te beginnen. Het is anders dan dat je bij een sportvereniging kan aansluiten als bijvoorbeeld een seizoen al begonnen is. Om in beweging te komen. Hè? Stel dat mensen wat willen afvallen of wat meer gewoon willen bewegen. Een sportschool kun je altijd overal naartoe. En dat is makkelijker dan bij een vereniging waar je altijd vast zit aan bepaalde tijden dat zij de lessen geven. En een sportschool kun je altijd naartoe. Dus dat is in principe vrij makkelijk. Dan is het altijd nog steeds niet makkelijk om de juiste trainingen allemaal te gaan volgen. En om precies te weten wat je moet doen. Maar ik denk dat daarom mensen voor een sportschool kiezen. Ja. Omdat ze er naartoe kunnen wanneer ze willen. Ja, wij zijn bijvoorbeeld van 8 uur 's ochtends tot 10 uur 's avonds beschikbaar als het ware. Ja. Nou, dan moet er wel ergens op de dag dan een plekje zijn. Ja, dat is altijd wel een moment dat je kunt trainen. Je hebt tegenwoordig zelfs sportscholen die zijn 24/7 open. Ja. Dus jij 24 uur per dag open, daar kun je altijd naartoe. Ja. Zou jij daar lid willen worden bij zo'n 24/7 gym? Ja. Van anytime. Waarom? Omdat ik ook zelf heel onregelmatig in mijn tijden en planningen zit. Voor jou is het ideaal? Voor mij zou het een moment goed uitkomen. Een ander moment, het kan eigenlijk alleen maar goed uitkomen. Ja, omdat je altijd kunt. Ja, soms, je bent tijdsgebonden. Bijvoorbeeld een sportschool die gaat om 10 uur dicht. Ja, en je bent om 9 uur klaar. Dan wordt het lastig om nog een uur te gaan sporten bijvoorbeeld. Ja. Maar wanneer die toch 24/7 open is, dan kan ik daarna nog mooi trainen. Ja, kijk naar mensen die in de ploegen werken. Ja. Voor mensen die in de ploegen werken is het perfect. Die kunnen dan, stel dat ze overdag dienst hebben, hè, of zelfs nachtdienst hebben, dan slaap je vaak overdag en andersom ook. Maar of ik daar lid van zou worden, ik zou er zelf geen gebruik van maken. Ik ga niet 's nachts fitnessen. Nee. Je hoeft niet per se bij zo'n 24/7. Nee. Dat zou leuk zijn hoor, als het er is. Maar... En dan zou ik misschien een keer voor de lol, hè, een keer met een kameraad samen. Oh jongen, kom, we gaan een keer straks om 12 uur of een keer voor de lol. Hè, heb je een biertje op voor de grap? Dat je zegt van kom, we gaan trainen. Ja. Maar nee, ik zou daar niet... Voor mij heeft dat geen toegevoegde waarde. Ik zou ook niet per se hoeven. Ik zou ook inderdaad gewoon overdag kunnen. Maar in het geval van Timo kan ik me heel goed voorstellen dat een overweging zou kunnen zijn. Absoluut. Wat ik zelf wel fijn vind aan het fitness is dat het inderdaad, je kunt er altijd mee beginnen. Maar je kunt dus ook altijd komen. Altijd. Of het grootste gedeelte van de dag. Een excuus van ik heb geen tijd. Dat horen wij vaker. Ja. Ook bij je andere werk vast wel vaker gehoord. Ja. Het is eigenlijk is dat toch best wel vreemd. Vind je, Timo, zo'n excuus van ik heb geen tijd? We hebben het al een beetje over time management gehad. Ja, een keer over gehad inderdaad. Het is vreemd, ja. Het is indirect vreemd als in je hebt geen zin om te trainen of je wil er geen tijd voor maken. Er is altijd wel tijd. Je hebt wel tijd, maar je hebt geen prioriteit. Juist. Die moet op een tegeltje. Ja. Dels blauw.
Bodykicks Blow. Bodykicks Dels Blow, ja, ja. Ja. Nee, maar het is vaak wel, kijk, en het is voor andere mensen wel heel makkelijk praten natuurlijk. Je weet natuurlijk nooit precies de situaties. Maar nu gaan we eigenlijk alweer van Pumping Iron van Arnold Schwarzenegger, de Adonis inderdaad, naar een stukje, cursus maken. We hebben het over time management, gaat in een andere podcast. Nu hebben we het eigenlijk al een klein beetje over prioriteit en tijd maken. Waar wil jij tijd aan besteden, energie aan besteden? De ene die verzamelt iets en die vindt dat gewoon uren en tijd waard. De andere die is klaar met zijn werk en die installatietechniek bijvoorbeeld. En die gaat daar naar zijn vrije tijd weer burnen. Dus echt voor zichzelf. En daar besteedt die tijd aan weer. Een ander die gaat sleutelen met motoren, auto's, weet ik het wat. Dus het is ook maar net waar je zelf natuurlijk jouw energie uithaalt. Maar wat, om even weer terug te komen op mijn vraag, ik vraag hem even aan Stan nu. Wat zou er dan toch voor kunnen zorgen dat je los van de zelfverzekerdheid, dat je toch ervoor kiest om wel bij een sportschool of een fitnessstudio of een health and training studio of wat dan ook aan te sluiten? Ja. Terwijl dat je dat misschien helemaal niet wil. Terwijl dat helemaal niet je ding is. Voor hetzelfde geld ga je liever bij wijze van spreken school maken of misschien woon je wel op een boerderij. En ga ja, als je toch wat wil doen, hè, aan een gezonde levensstijl, aan... En misschien wordt het je wel verplicht vanuit een huisarts of weet ik veel wat. Dat kan ook. Die kan ook adviseren. Nee, die kan je niet iets verplichten, maar die kan je wel bepaalde adviezen geven dat iets beter is. Ja, en als iemand toch wat fitter wil worden, ja, dan is het toch handig om wat extra te bewegen. Ja. Is het ook de meerwaarde, en dat is een beetje hoe ik het dan zie, die wij kunnen leveren? Dus echt letterlijk, iemand sluit zich aan bij een professioneel bedrijf waarin diegene... structureel goede hulp krijgt, maar ook geholpen wordt met een stukje houding. Met, stel, iemand heeft fysiek werk, dat is dan mooi, dan krijg je beweging. Maar beweeg je wel goed op je werk? Ja. Beweeg je wel efficiënt op je werk? Stel, iemand zit de hele dag kantoorwerk of de hele dag rijden of pakjes inpakken. Nou, je hebt ook wel eens bij een sportleverancier gewerkt, een van onze bedrijfspartners nog. Mm. En jij moet ook zware loopbanden tillen, moest. Nu niet meer, maar... Gelukkig niet. Nee, maar ik bedoel, wij kunnen ook die meerwaarde nog wel leren. Ja, inderdaad. Zou dat ook een overweging? Ja. Nu leg ik het wel een beetje natuurlijk voor, maar dat is een beetje hoe ik het zelf zie. Dat als onze meerwaarde van... Ja, dat is zeker ook een meerwaarde. Ik denk in eerste instantie niet dat mensen specifiek voor zo'n reden komen. Maar ik denk dat wij zeker daar van meerwaarde in kunnen zijn. Ja. En ik denk dat we dat automatisch ook al wel zijn als ze hier komen trainen. Ja. Omdat je ze dan sowieso al op een... goede verantwoorde manier leert tillen of leert squatten bijvoorbeeld, hè? Of deadliften. Gewoon bewegen. Ja, gewoon inderdaad verantwoord bewegen. Veilig verantwoord bewegen inderdaad. Dat het dus ook niet alleen in de sportschool een trucje is, maar dat je het ook meeneemt buiten de sportschool. Ja. En dat het functioneler wordt, zeg maar. Ja, en dan wordt het inderdaad misschien vanuit de werkgever ook wel geadviseerd om daarin wat te doen. Ja. Als je het op deze manier bekijkt. Ik weet nog wel dat ik ooit bij een bedrijf werkte waarin... was in een bouwzaak. Daar werd ik echt op mijn vingers getikt als ik niet netjes vanuit mijn benen tilde. Mooi. Maar zo dingen oppakte. Ja, dan net niet met de zweep erover. Maar echt, als je het vaker deed, dan konden ze best pissig worden. Omdat je verpest gewoon echt je rug als je verkeerd tilt. Weet je, het komt ook ten goede van het bedrijf, hè? Ja, als je absoluut. Personeel hebt wat beter beweegt of wat beter weet hoe ze moeten bewegen, wat ook echt doen, dan is de kans op blessures alweer kleiner. Dus is de kans op afmelden in verband met ziekenhuis of misschien wel iets ernstigs kleiner. Dus scheelt de baas ook weer geld natuurlijk. Ja, absoluut. Uiteindelijk ja, gaat het ook daar weer om natuurlijk. Ja, tuurlijk. Oké, dat is een beetje hoe ik het zelf zie. Ik ben het helemaal met Timo eens. Een stukje zelfverzekerdheid, dat is vaak toch wel een fijne gevoel. Lekker in je vel zitten en zelfverzekerd zijn, dat speelt zeker meer. Dat je altijd kunt, hè, dat wanneer je om 4 uur wil, maar je wil om 8 uur de volgende dag. Dat zal allemaal kunnen, inderdaad, dat speelt allemaal meer. Maar ik vind zelf ook wel dat wij als professionals, laat zomaar zeggen, iemand ook beter kunnen helpen begrijpen waarom hij op een bepaalde manier moet bewegen, zodat het ook functioneler is. Wij leveren echt een meerwaarde op het moment dat wij dus begeleiding geven. Dus dat vind ik zelf voor het kopje sportschool vind ik dat wel even belangrijk om meer te vermelden. Ja. Maar goed, we hadden het dus over leefstijl, we hadden het over een stukje prioriteit en tijd vrijmaken. Er zit veel meer in leefstijl in eerste instantie. Kun je een ander element noemen naast dus sport en bewegen, en wat al een beetje over gaat, prioriteiten, tijd vrij plannen. Wat kun je nog elementen noemen wat best wel groot, belangrijk is, grote speler is? Ja, 2 hele grote: voeding en rust. Voeding en rust. Kun je een klein beetje uitleggen of toelichten? Je kunt wel de hele dag bezig zijn, maar als je te weinig rust neemt, dan komt het ook niet ten goede van het net te sporten en het werken. En dan breek je jezelf ook weer af op lange termijn. En wat is rust? Slapen bijvoorbeeld. Slapen. Dat is wel een belangrijke. De meeste mensen halen bijvoorbeeld 8 uur slaap niet.
in de nacht. Vaak hoor je 6-7 uurtjes, omdat ze zo druk zijn. Maar het wordt geadviseerd om 8 uur te slapen. Dus probeer dat ook dan te doen, denk ik. Ja, is het dan slecht als je een keer een nacht 3 uur slaapt? Nee, zeker niet, maar structureel op lange termijn is het wel slecht. Want waarom? Wat gebeurt er? Je lichaam herstelt natuurlijk in de slaap. Hè? En als je te weinig slaapt en te weinig rust, ja, herstelt je lichaam niet. Stel dat je dan wel weer gaat trainen, dan maak je alleen maar meer kapot en meer kapot. En als het lichaam niet kan herstellen, ja, dan maak je uiteindelijk alleen maar meer kapot en dat het ja, weer kan herstellen en opbouwen. Ja. Bleef het. Ja. En heb je het over fysiek herstel, maar is het ook nog belangrijk om mentaal te herstellen? Ja, fysiek en mentaal, allebei, denk ik. Nou, weet ik wel zeker. Wat kun je een andere vorm van mentale rust naast het slapen bedenken? Ja, ontspanning, gewoon iets doen ter ontspanning. Bijvoorbeeld ik vind het lekker om op de bank te liggen televisie te kijken bijvoorbeeld. Of ik vind het lekker om in de tuin wat bloemetjes te planten. Als dat ontspanning voor jou is, dan moet je dat lekker doen. Ook om mentaal tot rust te komen. Soms heeft het ook wel zin om gewoon met iemand een gesprek te hebben over bepaalde dingen. Kan ook, kun je later ook tot rust komen. Ja. En ik denk dat je merkt zelf ook wel, als je een paar dagen slechter hebt geslapen, dan ben je mentaal ook al meer vermoeid. Je zit minder lekker in je vel. Nou, je hebt vaak minder zin in bepaalde dingen. Dus ja, ik denk dat slaap daarin ook echt wel veel invloed heeft. Je had het ook over voeding? Ja, nou, de juiste voeding is ook wel van belang natuurlijk in een verantwoorde leefstijl. Als je, nou, je werkt bijvoorbeeld 8 uurtjes, je sport daarnaast ook gewoon wekelijks voldoende. En je slaapt goed, maar je eet alleen maar ongezonde maaltijden. Dan komt het ook niet ten goede. En hoe komt het dan tot uiting? Of hoe kom je erachter? Kan iemand dat zelf al in de gaten hebben? Of is dan onze hulp, of de hulp van een extern persoon in ieder geval belangrijk? Of noodzakelijk misschien zelfs? Ik denk in welke status je natuurlijk bent, maar sommige mensen die zien dat niet, bijvoorbeeld dat hamburgers eten niet slecht is, bijvoorbeeld. Maar een betere keuze bijvoorbeeld als in een hamburger eten of aardappels, vlees, groenten, dat kan een externe wel bijvoorbeeld jou zeggen als je het zelf niet ziet. Omdat je het niet weet. Of omdat je het niet weet. Omdat je dus onwetend bent, inderdaad. Ja. Ja, voor ons zijn die dingen vaak wel best wel snel logisch, hè? Omdat wij zitten veel in dat vak en we zijn sportief en nou, we hebben sportopleiding gedaan, we weten wat over gezonde voeding. Maar voor heel veel mensen is dat niet vanzelfsprekend dat ze daar al die informatie over hebben die wij hebben. En al die kennis vooral. Dus ik denk dat het inderdaad heel belangrijk is voor die mensen om dan ja, extern hulp te vragen of dat nou bij een sportschool is. Hè? Die mag je natuurlijk niet hele voedingsadviezen voorschrijven. Ligt eraan hoe je instructeur geschoold is. Maar ja, die kan je altijd wat kleine dingetjes bijbrengen. Het overlapt elkaar wel. Dat is wel mooi, want als je het dan weer hebt over prioriteit en tijd, dan heb je het over rust, voeding, het overlapt elkaar een beetje. Want stel nou dat je niet onwetend bent, dat je wel heel goed weet wat wel gezond is en wat niet, en toch kiest voor minder gezonde keuzes. Ja. Hoe kan dat dan ontstaan? Heb je een aantal voorbeelden daarvan staan misschien? Dat... Ja, nou ja, afgelopen weekend was voor mij een perfect voorbeeld. Ik was bij een vriend aan het klussen. Ja, dan daar ben je in een huis bezig waar van alles nog moet gebeuren. Hè? En er was wel een keuken die gewoon werkte met een gasfornuis waar je eigenlijk prima een maaltijd had kunnen koken. Maar ja, je bent aan het klussen de hele dag en je wilt even snel tussendoor wat eten. Dus ja, er wordt toch snel een patatje gehaald, hè? Een snackje erbij. Nou, en zondag was dan weer aan het klussen. Precies hetzelfde gegeten. Dan neem je dus niet de tijd en de ruimte en nee, de rust. Neem je geen tijd om je broccoli en je rijst of je aardappeltjes te koken. Hè? En een beetje kipfilet of wat anders. Hè? Een stukje vis kan ook. Maar nee, daar neem je daar geen tijd voor. In ieder geval ik niet. Ik maak die keuze dan om even snel wat in, zodat je ook snel weer door kunt. Ja. En ik moet zeggen, ik vind patatje en frikandelletje speciaal ook wel heel lekker. Jij vindt frikandel speciaal lekker, hè? Ja. Ja, dat was allemaal duidelijk, inderdaad. Zou je dat de hele week kunnen? Hele week kunnen eten? Patat en frikandellen? Ja. Nee. En waarom niet? Ja, en omdat ik weet dat het niet gezond is. Maar ja, je krijgt daar ook niet de lekkere energie van. Kijk, als het nou alleen die frikandel speciaal is, eentje per dag. Nee, ook niet. Op een gegeven moment is dat ook niet meer lekker. En ja, ik heb daar nog gewoon wel zin in wat gezonds te eten. Een beetje vitamines naar binnen krijgen en dan voel je alweer wat lekkerder. Dus, dit klinkt wel heel herkenbaar inderdaad. Ja. Timo, heb jij hier ervaring mee? Of hoe zie jij dit?
Nou, als je bijvoorbeeld iets heel lekker vindt, bijvoorbeeld een frikandel speciaal, je eet het elke dag, dan is het ook niet meer speciaal om een frikandel te eten. En dan is de hele waarde ervan af dat het zo lekker is als cheat meal, om het zo maar te zeggen. Maar als je het één keer in de twee weken bijvoorbeeld eet, dan is het veel lekkerder om zo'n frikandel te eten dan wanneer je hem elke dag eet. Ja, dit klinkt wel heel herkenbaar inderdaad. En zelf heb ik natuurlijk ook wel eens gewoon weekenden gehad dat je denkt, nou, een paar potten bier en een pizzaatje erbij. Ja, ja lekker. Maar is het verantwoord? Nou, nee, niet, eigenlijk niet. Je kunt beter geen alcohol nuttigen en pizza eten dan een groentemaaltijd bijvoorbeeld. Wat zijn voor de hand liggende tips die jij zou geven aan iemand die wel weet wat gezonde voeding is, maar die er geen tijd prioriteit aan geeft? Want op dit moment zit je dan in een coachingstraject met iemand. Of je bent misschien toch wel in... Nou, nu zijn we dicht. Maar stel je bent in de vrije fitness en iemand spreekt je toch toevallig daarover aan. Of het komt te sprake. Welke drie tips zou jij diegene meegeven die wel weet wat gezonde voeding is, maar waarvan jij al merkt prioriteit en tijd speelt meer? Dat is wel een... Ja, ik vind de gouden regel wat ik zelf heb ervaren. Doe jezelf ook niet tekort. Je moet jezelf ook niet altijd laten belemmeren in bijvoorbeeld in je schema. Dat is soms ook niet leuk voor een ander. Voor jezelf een goede tip. Daarnaast is... wanneer pas je toe? Is dat elke zondag bijvoorbeeld? Dat je elke zondag structureel een cheat meal neemt? Of doe dat twee keer in de week? Ja, ligt ook maar net weer aan hoe vaak je... je sportmomenten hebt en alles. En zeg je dan eigenlijk, maak met jezelf een afspraak. Dit is de max? Ja, eigenlijk wel. Ik kan niet ook voor een ander zo direct wat gaan bepalen natuurlijk. Maar ik denk dat mijn grote tip is wel, doe jezelf niet tekort. Dat is één. En twee was inderdaad, maak met jezelf afspraken. En heb je er nog eentje? Nee. Is dat misschien? Boah, nee. En ik vind de allerbelangrijkste vind ik inderdaad ook wat Timo zei, doe jezelf niet tekort. Ja, en die afspraken met jezelf maken. Hè? En als iemand echt structureel elke dag slecht eet, ja, dan zou ik proberen om bijvoorbeeld om de dag dan even gezond te eten. Of dat je eerst één maaltijd verandert naar een gezondere maaltijd. Niet alles in één keer. Dat is denk ik een tip die ik zelf fijn vind. Je hoeft niet alles in één keer te veranderen. Je mag best stapje voor stapje. Want een levensstijl pas je niet in één keer van het een op het andere moment aan. Dat moet erin slepen. Dus dat, denk ik. Ja. Doe het stap voor stap. We kunnen helpen met cursus beter in, leren zien. Ja. Cursus maken. Ook met ons de afspraak maken van dit ga ik dan nu doen bijvoorbeeld. Ja. Ik vind het zelf ook wel heel gaaf om altijd te kijken naar efficiëntie. Dus stel iemand zit losse momentjes in de auto. Dan kun je eten, dan kun je drinken. Want ik ben zo druk, ik kan het allemaal niet. Je kunt zeggen, een dag van tevoren of de zondag, een uurtje vrijmaken om wat dingen voor te bereiden. Prep meals, jij weet het van de bodybuilding ook wel. Mm. Bakjes in de vriezer, in de soep maken bijvoorbeeld. En dat invriezen of in de koelkast van x aantal dagen. Ik zelf vind eieren koken bijvoorbeeld echt goud. En dan in de koelkast en ik pak gewoon een eitje en ik heb gewoon een snack. Geen suiker, maar wel proteïne en goede vetten. Als tussendoortje, hè. Nou is een ei pellen in de auto niet zo handig. Maar een voorbeeld is ook een boterham smeren bijvoorbeeld. Of een salade misschien. In de auto is dat dan weer niet handig. Maar dan zou je weer voor een smoothie kunnen gaan. Dus wanneer heb jij losse momentjes? Wat zijn momenten waarin jij wat kunt nemen? En wat zijn momenten waarin je dingen, maaltijden in dit geval, of tussendoortjes kunt voorbereiden? Waarin je jezelf dus, ben ik helemaal met jou eens, niet tekort doet. Zodat je toch ook in je eigen energie binnenkrijgt. Maar ook op een gezonde, verantwoorde manier. Want je hebt er even over nagedacht. En wat jij zegt, heel terecht, dat gaat niet van vandaag op morgen. Dat zul je moeten aanleren. Ja. Heb je een smoothie vandaag gemaakt? Of wat ga je volgende week doen? Ga je in plaats van rijst een andere maaltijd maken? Ik noem maar wat. Ja. En dat je dat vervolgens uitsmet over meerdere dagen. En dat je ook voor jezelf erover nadenkt vooral. En dan, ik kan inderdaad wel patatje bestellen. Maar als ik nu gewoon dit uur besteed aan in ieder geval wat dingetjes voorbereiden. Ja, dat is dan nu even veel werk. Maar straks komt een automatisme in. Ik vind dat altijd wel heel mooi. Om mensen te helpen met een stukje handvaten van oké, waar zitten kansen in jouw op dit moment huidige leefstijl? En de keerzijde daarvan is ook, wat vind jij belangrijk? Dat vind ik zelf ook wel heel erg gaaf om met iemand te bespreken. Iemand kan het bijvoorbeeld heel erg noodzakelijk vinden om iets te doen wat eigenlijk irrelevant is voor die persoon in het leven. Alleen het is heel lastig om dat voor iemand anders te bepalen. Ja. Ik kan even zo snel geen voorbeeld noemen, want misschien trap ik wel iemand dan op de...
gewoon iets wat heel haaks staat op zijn doen en laten. Ja, dat is misschien wel het beste inderdaad. Iets wat gewoon eigenlijk niet in het patroon van diegene past. Dus ja. Bijvoorbeeld iemand vindt alle dagen hardlopen leuk en wil niet, ik wil parachute gaan springen, zeg maar. Iets wat heel haaks erop staat. Dat is misschien dan helemaal niet relevant, zeg maar. Ja, nee, misschien even een heel, heel alledaagse dingetje. Je kunt bij je buurman op de koffie bijvoorbeeld, of buurvrouw, whatever. En dat doe je bijvoorbeeld 5 keer in de week. Maar wat wil je de 5e keer nog vertellen dan? Snap je wat ik bedoel? Ja. Moet je per se 5 keer bij je buurman op de koffie? Ik noem maar wat. Ja, dat is gezellig. Ja, ik kan het hartstikke goed met diegene vinden. Of ik doe 1 keertje niet. Van de 5 keer kom ik 4 keer bijvoorbeeld. En dan ga ik op die 4e keer ga ik voor mezelf lunch maken, eieren koken, eten. Ik noem maar wat. Ja, op die manier bedoel je dat. Zelf, ik ben veel met werk bezig. En als ik dan thuis ben, dan ben ik al lang blij dat ik even tijd heb om even eten te maken, eten voorbereiden en alles. En het is ook zo weer een uur of 1,5 uur verder. Dat gaat echt super snel. Ondertussen ben ik met appjes bezig, mailtjes bezig. Of ik bel even met iemand of wat dan ook. Maar ik ben wel voor mezelf bezig in eerste instantie. Stel nou dat ik alleen maar tijd voor mezelf vrij maak. Alleen maar tijd, dan kom ik niet meer aan werken toe. Dus dan is het uit balans. Maar ik kan ook op een gegeven moment zeggen, nou goed, ik kan op zondag kan ik voor 3 dagen al eten voorbereiden. Scheelt me alweer tijd. Ben ik alweer minder tijd bezig met bijvoorbeeld eten voorbereiden. Nou, en het voorbeeld met een vriend. Kijk, stel nou dat je bijvoorbeeld heel goed met iemand kan. Ik kan me best voorstellen dat je dan heel vaak bij iemand bent. Maar je kunt ook zeggen, moet je per se 5 keer bij iemand zijn? Kun je ook bijvoorbeeld 4 keer bij iemand zijn en dan die 5e keer aan jezelf besteden bijvoorbeeld. Ja. Dit is een voorbeeld. En zo heb je heel veel verschillende andere voorbeelden, zeg maar. Zo bedoel ik hem eigenlijk een beetje. Wat is prioriteit? Misschien is je obsessie wel auto's. Moet mijn auto altijd schoonmaken. Zet 1 klein streepje op, zet 1 klein vlekje op. Mijn auto moet picobellen. Dan moet je dus elke keer, elke dag moet je... Man, ik kijk de hele week soms niet naar mijn auto als ik hem niet nodig heb. Maar dat is heel persoonlijk. Ja, en zo ga je met elkaar in gesprek van waar besteed je tijd en energie aan en wat is echt relevant, wat moet echt gebeuren. Ik vind dat altijd wel echt heel tof. En dan kun je ook mensen bepaalde keuzes laten inzien of bepaalde keuzes laten maken. Ja, dus dat is even een stukje hoe ik het dan zie, zeg maar, met betrekking tot hoe help je iemand. En ook met een stukje voeding kun je dus op die manier dus ook keuzes inlassen als het ware, en bewuster van maken. Dan hebben we gekozen voor een periode van 12 weken, waarin wij de leefstijl belichten. Ik heb bijvoorbeeld gekozen voor een periode van 12 weken, omdat je hebt 4 weken nodig om in eerste instantie ergens aan te wennen. Je hebt 4 weken nodig, de tweede 4 weken nodig om het ook echt te integreren. Dat je het ook echt gaat toepassen. En dat je, wacht, ik had gezegd voor mezelf, ik ga havermout kiezen in plaats van patat bijvoorbeeld, ik noem maar wat. En je hebt 4 weken nodig omdat je ook altijd nog een stukje buffer hebt. Dus stel, er gebeurt iets in week 5 of 6. Waardoor ik, misschien moet je met je moeder wel naar het ziekenhuis. Of misschien gebeurt er iets in de familie of whatever, of met werk. Waardoor je afgeleid bent, dan heb je ook nog een bufferweek, een uitloopweek. Stukje hormoonhuishouding zit er ook nog in. Dus als ik 1 dag iets doe, dan is dat fijn. Maar als ik 1 dag salade eet, ben ik niet de volgende dag in 1 keer 10 kilo lichter bijvoorbeeld. Nee. En andersom, als ik altijd verantwoord eet en drink en ik ga 1 dag naar een junkfood keten bijvoorbeeld, ben ik niet de volgende dag in 1 keer 10 kilo zwaarder. Dus een stukje hormoonhuishouding speelt ook mee. En dat heeft ook te maken met een aantal weken. Heb jij hier al, heb je hier zelf ook wat kennis over? Heb je hier bepaalde know-how over? Over periodes, weken. Ja. Ik heb ooit een quote gezien van een coach. Zij duurt 21 dagen om jouw keuzes in jouw leven, zeg maar, te krijgen. En het duurt 90 dagen om van die keuzes een lifestyle te maken. Ja, en dat is eigenlijk echt wel waar. In 3 weken tijd kun je wel betere keuzes maken, maar het duurt 90 dagen om daar echt een lifestyle van te maken. Ongeveer 12 weken. Dus. Ja, dat is ongeveer 12 weken. Ja, daar ben ik het gewoon helemaal mee eens. Zo heb ik het zelf ook ervaren. Ook het 12-weken programma wat ik hier een keer heb gevolgd. En ook het bodybuilding programma van vorig jaar. Het is echt niet van een op andere dag gebeurd. En nou, wat je zelf ook zegt, van 5 dagen netjes eten en 1 dag junkfood eten, daar komt ook geen verandering in. Het heeft gewoon veel langere tijd nodig. Ja. Stan, nog een aanvulling hierop? Nee. Eigenlijk niet. Nee. Nou, misschien het scherm wat je van vorig jaar hebt gedaan. Ja, ik heb 8 weken, en dat is 2 jaar geleden ondertussen al, 8 weken een droogtrain schema gedaan. Ja, op een gegeven moment wordt iets eentonig, vind ik, heel erg. In ieder geval het schema wat ik volgde. En ik moet ook eerlijk zeggen dat ik mezelf een beetje blind heb gestaan op dat schema. Ik had zelf ook andere variaties kunnen bedenken. Maar inderdaad, ik heb me de 8 weken...
aangehouden. Of nou ja, de vorige keer, want ik kreeg 6 weken dat ik me er echt strak aan heb gehouden. Ja, na die 6 weken is het echt niet zo dat jij in één keer een heel andere levensstijl hebt. Stel dat jij betere begeleiding en coaching had gehad, dan had jij misschien iemand gehad die had gezegd, joh, weet je, wat vind je ook van die kip? Want ik zie dat je helemaal niet meer met veel plezier hier staat bijvoorbeeld. Dat je toch minder gemotiveerd bent. Kip, ik zeg kip, kwark, rijst. Je had ook bijvoorbeeld begeleiding of coaching kunnen krijgen op misschien een andere cursus. Wat jou misschien toch weer net die extra motivatie had kunnen geven om die laatste 2 weken misschien ook door te kunnen gaan. Ja. Maar jij zegt wel, ik heb na 8 weken niet een andere leefstijl. Nee. Dat is ook wel interessant. Ja, je kunt wel, je weet wel, hoe ga ik dit, hoe moet ik dit voor, ik, je, op een gegeven moment is het zo, je gaat niet echt meer dingen eten die je nou heel erg lekker vindt. Ik vind vooral ongezonde dingen heel erg lekker. Maar ik vind gezonde dingen ook heel erg lekker. Ja. Maar op een gegeven moment kijk je toch uit naar een keer een vette hap of weet ik veel wat. Dus dat probeer je dan maar zo lang mogelijk uit te stellen. Maar wat wil ik er nog mee zeggen? Je gaat op een gegeven moment eten wat je nodig hebt in je lichaam. En niet meer, in ieder geval, je hebt niet meer echt zin om te eten of zo. Maar je moet eten omdat je koolhydraten nodig hebt. Of omdat je eiwitten nodig hebt om te herstellen. Dus daarvoor eet je dan. En ja, aan de ene kant is dat misschien wel heel erg nuttig. En werkt dat voor sommige mensen. Ik merk wel dat ik hou wel van lekker eten. En of dat dan gezond of ongezond is, maakt me niet uit. Nou, ik kreeg laatst het antwoord van iemand, moet eten altijd lekker zijn? Mm. Soms of, is het ook gewoon voedzaam. Of moet het voedzaam zijn? Ja. Een voedzaam eten is niet altijd lekker. Nee, inderdaad. Maar als je een hele lange tijd alleen maar voedzaam eet, dan wordt dat, dat wordt saai. Vind ik. Ja. Ik vind het wel mooi om dit te horen, want dit hoor je vaker. En dan is het denk ik aan de coach en de begeleider of de trainer om daarop in te spelen. En je kunt alsnog wel voedzaam eten wat ook lekker is. Denk combinaties ik. Maken. Ja, maak inderdaad. Er zijn genoeg dingen. Ik vind bijvoorbeeld avocado zo niks aan. Maar als ik het meng in een salade of ik meng het met, of ik combineer het met crackers en huttekes of iets van kipfilet, vind ik het wel weer lekker bijvoorbeeld. Ja. Maar avocado zelf, ik vind het helemaal niks aan. Ja, en dat merkte ik heel erg in die challenge. Wat je heel mooi zei is, je eet eigenlijk alleen maar voedzaam. Ja. Dus alleen maar dingen die goed zijn voor je lichaam. En nou lust ik wel broccoli en ik lust graag sneebonen en spessiebonen en weet ik veel wat. Hè. Maar ja, wordt wel eentonig. En dat vind ik altijd, meer variatie erin is, dat helpt. Dat maakt het gewoon makkelijker. Overkoepelend aan ons dus weer de uitdaging om daarop in te spelen. En om mensen daarbij te helpen. Jij bent geholpen tijdens het bodybuilding programma bijvoorbeeld door iemand waar je mee trainde. Mm. Dat moet fijn zijn geweest. Dat je toch een sparringspartner hebt. Dat je toch iemand hebt die misschien wat meer kennis heeft. Die jou weer kan bijscholen als het ware. Ja, die had gewoon heel veel kennis of iets wat ik nog niet zo heel veel wist. En wel ervaren. En ervaring. Ja, ik heb toen 16 weken lang elke dag hetzelfde gegeten. En ik heb er gewoon geen problemen mee gehad. Ja, nee, dat kan. Maar dat, dus, dat is misschien ook een hele andere sfeer en instelling misschien. Jouw doel misschien. Was ook anders. Het doel was ook anders. Ja. En dan is je mindset ook anders. En de eerste 2 weken denk je, mijn god, daar ben ik mee bezig. Ja. Weet je, dat is helemaal niet lekker. Ik at nooit pap of havermout of zo. Ik moest een keer rijstbloempap eten. Ja. Nou, probeer dat maar een keer te eten. Dat is echt niet te kanen hoor. Exact. Ja, weet je, en nogmaals, het doel is dan heel erg belangrijk. Ik ben zelf, als ik dan een coach in het 12-weken programma, heel erg van wat jij zegt, tackelen. Maar als jij een andere doelstelling hebt, dan wil ik dat juist motiveren. Maar dan kun je altijd nog wel kijken naar variatie. Yo, Timo, ik kan gewoon vragen, hè. Vind je het lastig om elke dag hetzelfde te eten? Dat is heel simpel. Ja of nee? Ja. En jij kunt zeggen, joh, ik moet alweer kwark. Of ik moet alweer dit. Of ik moet alweer... Yo, dan zoeken we toch naar alternatieven. Dat is dan de meerwaarde van ons, die wij kunnen leveren in zo'n programma. Maar mijn doelstelling voor mijn sporters is, of voor mijn deelnemers is, en eigenlijk voor onze deelnemers, want jullie geven ze ook training straks weer, is dat zij fijn in hun vel zitten, maar ook iets kiezen en iets doen waar zij zelf achter staan. Ja. Waar dus ook na 12 weken een grotere kans van uitholding heeft, zeg maar. Dat ze het langer kunnen volhouden. Dat is ook altijd een achterliggende gedachte. Ik heb nog 2 dingetjes. Dat is namelijk het stukje geduld en het stukje vitaliteit. En vitaliteit is heel groot, dus daar wil ik mee afsluiten. Maar tot in hoeverre is geduld een grote speler met betrekking tot... tot in hoeverre is geduld überhaupt een element in vitaliteit en leefstijl?
Dat is wel... Is het überhaupt afhankelijk van doel, denk ik, wel heel belangrijk. Ja. Anders, als je geen geduld hebt, of laat ik het zo zeggen, je wil snel resultaat hebben, dan is geduld niet van toepassing. Dan moet het snel, dan moet het zo kort mogelijk. En dan kom je heel snel op een, voor het hand ligt idee, een crashdieet. Even snel afvallen, gewoon 5 kilo in een maand tijd, zeg maar. En dan gewoon geen zak eten, zeg maar. Maar dan heb je ook geen geduld voor het langere termijn. Als je bijvoorbeeld, zeg maar, ik wil 5 kilo afvallen over 3 maanden, dan kan dat op een veel verantwoorde en betere manier dan op een crash manier. Ja, volgens mij was Ido dat die dat voorbeeld gaf. Wie is de betere trainer, weet je nog? Ja. Wie wilde dus het snelste resultaat en wie wilde langdurig meer... Ja. Gaat misschien wat langzamer, maar wie wil over lange termijn ook nog steeds aan het trainen zijn of met voeding bezig zijn of wat dan ook. Dat is ook een beetje wat je zegt. Ja, afhankelijk van het doel, zeg maar, is geduld heel belangrijk. Ja. Ja, wil jij, ja, inderdaad. Wil jij heel snel afvallen? Wil je heel snel droog trainen? Wil je heel snel iets? Dan is het een heel ander element inderdaad. Ja. Dan moet je eigenlijk zo snel mogelijk, of moet, of wilt. Wilt, zo snel mogelijk. Wij zeggen, dat wil je. Dan moet je ook altijd nog maar kijken of dat doel dan wel realistisch is. Ja. Als jij in 6 weken helemaal droog getraind wilt zijn en je komt van een vetpercentage van 30, dan kun je wel weinig geduld hebben en alleen maar gas geven. Maar dan is dat doel helemaal niet realistisch. Nee. Nee, dat is inderdaad waar. Maar inderdaad, geduld is wel belangrijk. Het is niet van één op, je bent niet van één op de andere dag. Dat houdt sommige mensen wel tegen. Sommige mensen vinden dat wel echt lastig. Dat ook echt je ertoe moet zetten en dan niet één keer trainen. Dat is niet voldoende. Vaak krijg je knijten van spierpijn. Dus dan ben je ook dan moet je eerst weer doorheen, zeg maar. Ja, maar zo makkelijk is het niet. En als het wel zo makkelijk was geweest, dan zag iedereen er goed uit. Dan was er geen overgewicht meer. Dan... Maar daarom zijn wel testosteron en dat soort middelen op de markt gekomen voor de mensen. Supplementen. Maar ook de verboden middelen, zeg maar, die zijn op de markt gekomen om snel resultaat zonder veel energie erin te steken. Ja. Je hebt sommige Beach Boys bijvoorbeeld, die gewoon van de zomer een mannetje willen zijn. Die spuiten zich helemaal vol met van alles en nog wat. Moeten wel trainen, anders gebeurt er niet ook wat, maar... Het effect is veel sneller. Maar het effect is te veel sneller dan iemand die bijvoorbeeld heel natuurlijk alles netjes doet en geen rotzooi in zich spuit. Wat is jouw mening daarover? Ben jij dan, Stan, voor korte termijn effect, dus snel effect, of ben je voor duurzaamheid en op lange termijn effect? De tweede. Dus bij jou zit er ook al is het misschien zo niet altijd even makkelijk, wel meer geduld in het systeem dan bij iemand die dat bijvoorbeeld niet zou hebben. Ja. Omdat je snapt wat de meerwaarde is. Ja, en ik weet ook dat het niet van het een op het andere moment gedaan is. Het is niet zo makkelijk. En je moet inderdaad geduld hebben. En soms krijg je dan zelf presenteer je jezelf de spiegel ervoor. Hè? Want je hebt in een bepaalde tijd heb je alles eraan gegeten. Hè? En dan praat ik alleen maar eventjes over het fenomeen afvallen. Ja, dan duurt het inderdaad ook langer voordat je het allemaal weer af hebt. Ja. Dus dan, misschien helpt dat ook nog weer dat je dan de volgende keer denkt van... Nou, laat ik maar niet zoveel erbij aan eten. Dan hoef ik de volgende keer ook niet zoveel af te vallen. Ja. Ja, wat mijn trainer zei is, 1 dag slecht eten is 2 dagen weer herstellen. Ja, de schade is vaak groter. Ja, dus als je 1 week alleen maar patatje frikadel eet, zeg maar... Dan kost dat alweer 2 weken daarna om daarvan te herstellen. Maar hetzelfde geldt toch ook wel voor iemand die dan 4 weken niet gespot heeft... Om wat voor reden ook, maar daarvoor wel misschien dagelijks bezig was. Die valt ook terug, die moet ook langer weer opbouwen. Ja, dat is ook tuurlijk. Een beetje... Ja. Hey, even in verband met de tijd. Stan, kun jij samenvatten wat best wel een groot hoofdstuk is, maar wat is voor jou vitaliteit? Wat is voor jou vitaal zijn? Wanneer is iemand vitaal? Als iemand fit is, dan kun je nog even vragen van wanneer ben je fit? Maar wanneer iemand zich fit voelt, wanneer iemand gelukkig is met zichzelf en wanneer iemand geen belemmeringen heeft in zijn dagelijkse leven en de dingen die hij of zij graag wil doen. Ja, ik kom daar zo even op terug. Ja, ik sluit me hierop aan. Ik denk dat vitaliteit in makkelijke woorden gewoon jezelf lekker en prettig voelen. En dat je geen belemmeringen hebt in het doen en laten in het dagelijks leven. Ja. Ja, dat je vooral kunt doen wat je wil. Hè? Ja. En als jij 10 kilometer wil gaan hardlopen, dat je 10 kilometer kunt gaan hardlopen. Als dat je doel is, hè? Ja. Maar ik wil aanvullen, want ik ben het inderdaad ook wel mooi met jullie eens. Ik denk ook dat wanneer je beter met weerstanden kunt omgaan, want je krijgt geheidsbelemmeringen. Ja. Alleen hoe je er dan weer mee omgaat is natuurlijk ook een stukje vitaliteit. Ja. Zit je hoog in je stress bijvoorbeeld, kun je veel minder hebben dan wanneer je
makkelijker met dat soort situaties om kunt gaan bijvoorbeeld. Als je weinig slaap hebt gehad misschien, wat dus heel belangrijk is, om meer te nemen. Kan het zomaar zijn dat je in één keer uit je slof springt en helemaal niet nodig overdreven reageert bijvoorbeeld. Of in één keer denk dat je heel druk bent, heel veel moet doen, terwijl dat het eigenlijk, als iemand anders het ziet, van, joh, stel je niet zo aan, dan doe je even met een paar uurtjes en het is klaar. Ja. Dat het uit proportie wordt getrokken. Als toevoeging op wat jullie zeggen, denk ik. Ja. Ik wil eigenlijk nog wel een keertje weer verder over praten. Want vitaliteit is ook overkoepelend, wat we natuurlijk ook al deels hebben besproken in deze podcast. Een best een serieuze podcast vandaag. Maar ook wel een keer goed om over te hebben en ook in andere podcasts over verder te praten. Ja. Hebben jullie nog toevoegingen of iets wat jullie kwijt moeten naar aanleiding van dit onderwerp? Of deze onderwerpen zijn het eigenlijk, vitaliteit en misschien kunnen we het gewoon bewaren voor de volgende podcast. Ja. En wil je fit en vitaal worden, kom naar Bodycakes. Ja, dat is altijd de boodschap, toch? Ja. Yes, wij helpen daarbij. Goed bezig, man. Yes, ja, ook in het kader van onze start van het 12-weken-programma. We zijn natuurlijk ook gestart deze week daarmee. Dacht ik van, dat lijkt me wel een gaaf onderwerp om ook dit een beetje extra toe te lichten. Ja. Dus, en als mensen nieuwsgierig zijn, dan denk ik dat ze de Instagram-pagina in de gaten moeten houden. Omdat je post ook nog wel eens wat waar je mee bezig bent, hè? Exact. Dus mensen die nieuwsgierig zijn. At Bodycakes, inderdaad. Facebook, Instagram. Ja. Dus we zijn goed bezig, denk ik. En anders www.bodycakes.nl. Ja, swipe. Yes! Hey mannen, bedankt voor jullie tijd. Tijd vliegt altijd weer. Yes. We gaan hem afsluiten. Tot de volgende keer. Tot de volgende week. Yo.